Ik ben Tekkieni, 28 jaar oud. En ik had jullie verteld dat ik Europa zou rondreizen. In de voorgaande video's hebben jullie Hôpital du Bébé Cuipleur, Château Martin en Château Stromae gezien. Spoeddienst, service, d'urgence. Ja, iets. Oh my god, deze locatie is gewoon awesome. In dit avontuur laat ik jullie Château Gryffindor zien. Op het internet las ik dat dit vroeger een verzorgingstehuis was. Maar is dat ook zo? What the fuck is dit? Jullie kijken nu naar het laatste deel van Roadtrip Frankrijk. Hoi allemaal en welkom bij een nieuwe video. We gaan naar Château Gryffindor, of ook wel Château Social genoemd. Dat ligt hier ergens verder in de bossen. Dus ja, we moeten nu gewoon door die bossen naar die château en hopelijk wordt het iets. Gewoon mijn korte broek over al die netels. Holy shit. En voor jullie zeggen, het is niet slim, ik heb er gewoon zelf voor gekozen. Als ik zo Google Maps mag geloven, zou het best. Ja. Als ik zo Google Maps mag geloven, zouden we zelfs uitkomen op een of ander sportplein of voetbalplein of tennisplaatje. Ik weet niet wat het geweest is. Het was misschien slim om de in- en uitgang te maken. We zullen vroeg of laat wel zeker terug af het domein geraken. Terwijl we dieper de bossen ingingen, kwamen we dichter bij de château. We werden wel zo'n 1000 maal geneteld, maar dat boeide ons gewoon niet. We zien hem maar in de verte al staan. Oké, ik heb zo'n gevoel waarom dat iets Gryffindor noemt. Ik weet niet. Maar het kasteel van Harry Potter, Zwijnsnaam dus, dat lag ook gewoon zo langs een heel groot bos. Oké, na lang gekloot in die bossen en door 100.000 keer geprikt te worden door horens, zien we eigenlijk de château. Welk? Dat is een fase. Renovatie? Ja. Waar ziet je dat? Stelling? Stel ja. Oké, dit zou ja het sportterreintje of zoiets zijn dat we op Google Maps zagen. Helemaal verwilderd is. Dat is Château Gryffindor of Social. Hier staat een huis dat er nog vrij goed uitziet. Ja, we zitten onder de torens. Maar ja, waarschijnlijk hebben we weer gewoon de kuttigste weggepakt. Het pleintje waar we op stonden lag vol met spullen die uit het gebouw kwamen. Voor het gebouw stond een stelling. Zou deze locatie in renovatie zijn? Er was maar één manier om dat te weten te komen. En jullie weten vast wel wat ik bedoel. Ja, die raam ging open en dicht. Dat is sowieso de wind, hè. Oké, deze graffiti is echt zot. Toen we denken aan Half-Life of zo. En hier is een weg naar binnen. Of je kan via een brandtrap en daardoor een raam, maar ja, dit is gemakkelijker. Het is een renovatie, maar alles is gesloopt. Hè. We zijn sowieso te laat met deze locatie. What the fuck is dit? Oh my god, zelfs heel die spiegel is kapot. Oké, de foto's van een jaar of 2 geleden die wij gezien hadden, was het nog in keigoede staat. Oh ja, goed ja, toch nog chille staat. Ik vond het de moeite niet waard om door al die bossen te kruipen. Ja, de trap is leuk. Dat wel. Oh my fucking... Dat is creepy. Een dia. Dit is een oude dia. Van een jongetje. Hier liggen ook nog foto's. Dus ook niet denkt dat dit een jeugdinstelling geweest is. Dat zou inderdaad wel kunnen. Ja, dat is een schoolbank. Hier werd vroeger wel inderdaad les gegeven. Ja, dan zou het inderdaad ook wel zo internaat geweest zijn dat die kindjes hier ook konden slapen. Keuzen. Ah, dat is keuken. Keuzen. Dat weet ik nog van Château Pink. Dit was echt de keuken. Echt zo jammer om te zien dat echt alles kapot is. Ik denk sowieso wel dat alles hier achtergebleven is, maar dat het gewoon zo hard gevandaliseerd is en geplunderd is, dat er gewoon echt niet meer veel van overschiet. Is dit die beruchte raam? Die boog?
Hier is nog een trap en zo. Zo, dat kunnen we ook daar. Het is geen klink of niks. Dat is de wind. Ik vind het helemaal klink niet zo. Ja. Dit is die andere trap. Dus we hadden sowieso wel terug hier naar beneden. Chamber de Harry Potters. Ah ja, onder de trap. Natuurlijk. Dit gebouw, dat mag misschien wel gevandaliseerd zijn, maar dat is hier creepy, jongen. Dit was een kast met allemaal schaafjes in. Maar natuurlijk zijn die leeg. Nog tekens voor op een bed. Dit was een isoleercel, denk ik niet. Dat is wel... Geluidsisolatie, hè? Nee, isoleercellen hebben geen ramen. Heb je hier ook een trap. Dit kan niet anders dan naar die zolderkamertjes gaan. En ja, volgens mij heb ik ook gelijk, tenzij... Nee, dit is nog een hele verdieping. Hé, die hangen allemaal bordjes aan die deuren. Precies zo lekker in gevangenis. Holy shit, is dat gewoon een ding? Een ziekenbed. Dit was misschien voor als ik ziek was of zo. Je zegt zo'n medische en een fles zuurstof. Oh my fucking god. Dit zijn nog zo van die ja, dopjes voor. Hier was een kleine badkamer. Ah, ja. Oh, maak voor handen te wassen. Op deze kamer liggen nog allemaal kaartjes van Monopoly en huisjes. Hier het potje Pieces Monopoly. Dus je weet ooit misschien spelletjes gespeeld in deze kamers. Oké, we zijn tot de conclusie gekomen dat we die bibliotheek waarschijnlijk nooit meer gaan zien. Want als je naar deze foto kijkt, zoals het er eerst staat. Een mooie bibliotheek. En we waren die aan het zoeken, we vonden die niet. En het viel ons op dat die bibliotheek uit zo'n vloer bestond. Zo'n houten vloer. En wat zien we hier gewoon liggen? Echt jammer. De deuren van die bibliotheek, dat zijn gewoon deze deuren. En hier. Je ziet het duidelijk. Het hebben ze gewoon allemaal uitgebroken. Alles is hier uitgebroken. Ze hebben heel die bibliotheek gewoon gestolen. Of ja, gestolen. De kastdeuren liggen hier nog. Hè. Ze hebben het gewoon gesloopt, zal ik het zo zeggen. En dit waren de douchen. Hier moesten die mensen die hier in deze instelling slash internaat of zo zaten, die moesten gewoon hier douchen. Ja, het is ook wel, dit gebouw is wel best kapot en zo. Maar ja, het geeft toch wel een creepy sfeertje. Oemi gaat via de brandtrap terug naar beneden. Is het echt veilig? Ja, dat is een brandtrap. Ja, maar ja, brandtrappen kunnen verroest zijn ook, hè, na de jaren. Die stelling, ik weet niet, renovatie, die stelling ziet er afgekakkeld uit. Ik denk niet dat het nog zo echt renovatiegedoe is. Oh my god, hier is gewoon een kelder aan de zijkant van het gebouw. Ik ga niet mee. De kelder van een of ander verlaten gesticht in Frankrijk. Shit. What the hell? Zo'n kelder heb ik echt nog nooit gezien. Dit was allemaal opslag. Maar dit, jongen, te geverfd. Dat is precies nog recent gedaan. Dit was allemaal voor de gas en elektriciteit. Dit heb ik echt nog nooit gezien in de kelder. En ik zit hier gewoon fucking alleen, man. Ja, Omi, die wacht buiten. Wat de hel. Het is zo cool dat hij hier nog staat. Eens kijken wat daar is.
is een trap naar boven. Misschien komt het in het gebouw uit. Ja, dit komt in het gebouw uit. Dat is die trap, hadden we dus straks ook gezien. Ik ga terug. Ik kan nog maar 4 minuten filmen, dan is mijn SD-kaart vol. Daar is Omi. Zo, dit was dan het gebouw. De keller was best wel sick. Ja. Ja. Echt anders dan al die andere kellers die we altijd zien. Ja, het was echt zo, lekker een bunker of zo.